Hoe gaat het tot nu toe? Goed, heel goed. Prima, ja, heel goed. En wat is uw taak nu in dit geheel? Ik ben huntsman en ik jaag de honden. Dus ik ben verantwoordelijk voor het wel en wee van de meute. En hoe zorgt u er nou voor dat die honden de juiste route nemen? Er is een slip getrokken. En we zijn met die honden aan het trainen vanaf, zeg maar met de jonge honden vanaf april. En dat doen we 4, 5 keer in de week. En als je dat dan zeg maar een half jaar doet, dan snappen ze op een gegeven moment dat ze moeten jagen op het spoor. Waarom is dit nou zo mooi om te doen? Het is om samen met je paard hier naartoe te gaan en de dag voor te bereiden en dan het jaar lang ook te oefenen ervoor en zorgen dat hij fit genoeg is. Camera-vrees. Ja. Nou heb ik begrepen, u bent de vos. Wat is de vos? Nou, de vos is de persoon die dat slip uitzetten. Wij lopen door het weiland en wij imiteren de sport. In Engeland jagen ze achter de echte vos. Dus hier in Nederland is dat verboden, dus wij imiteren dat door de middel van de slip. Ja, want wat heeft u daarbij? Kunt u het eens laten zien? Dit is de slip. Dat is gewoon een jute zak. En die heb ik vanmorgen bij de vosjes uit het hok gehaald. En daar zit dus de lucht aan. Ja, behoorlijk, ik ruik het. Ja, je ruikt. Ja, die jongens doen echt hun best. Ja. En moet u nou ook rennen voor uw leven? Want er zijn allemaal honden die achter u aan zitten en paarden. Oh, nee hoor, ze kennen mij en ik ken ze en ze doen geen mens kwaad hoor. Nee, het zijn brave honden. Ja. En als het er nu straks op zit, wordt het dan ook meteen onder de douche? Want er zit me toch een geur aan. Nou ja, hoe bedoelt u? Ik onder de douche. Ja, maar ik moet eerst nog 2 uur rijden met de veewagen. Dus, en dan, ja inderdaad, dan ga ik vanavond lekker onder de douche. Want zo hoef ik ook niet thuis te komen natuurlijk. 72 centimeter. Schoon aan de haak. Oh, boom. Is het wel echt? Dit is een echt niet. Hier door het volle. Wat dat man? Het valt u goed aan. Je had je niet jongens zo met wat jongen. Denk je dat het helpt, jongen? Nee, Nee? En wat is nou wel de bedoeling? Wat is handig? stil zijn. Zo je weer op een weinig benieuwd. Ik zong in mezelf en dat helpt. Dat zoekt altijd in jezelf. Ja, heel vaak. Heel vaak. Nou. Hij is 50 en een heel. Hij is al hier volgen? Nee. Hij is al beet had. Nee. Is dit moeilijk? Nee. Ja. Ja, Jesse, of is het moeilijk? Ja. En waarom doe je hem dit, Jood? Bijvoorbeeld Jesse, die begint nog maar net als heel lang. En hij wil wat meer leren. En hoeveel visking denk je hem te vangen? 2. Oh, ik denk dan wel iets meer. Een stuk of 5, zoiets. Ja, moest je met vijstaren natuurlijk, moest ik wel weten.
de keelgreep. In de keelgreep was ik wel weten hoe dat werkt, toch? Wat doet dat zie je? Ja, een bummel van die rode strepen. Als daar zomaar de honing is, het is net best, want dat snijdt alles hier. Het snijdt in je hele vingers hier. Nou, hier krijg ik een verhaal over dat die hand net z'n vier achter die kieuwenstapje moesten, toch? Ja, maar hij kon toen ik werd, toen kon je, ja, waar hij me wilde, toen begon je helemaal te sparten en toen sneed ik mezelf ongeluk. Dus dan heeft nog dadelijk wel een jaap in de vingers. Ja, eigenlijk wel. Ja. Dus vertel eens, het zijn goed, maar gaat dan mis? Hij ging dan wel even mis. Moeilijker dan dat. Ja.